Die meeting, toen Cassim verongelukte, was het met meester Jacobs. Ja. Ja, over een achterstallige pacht in een bos. Stond niet in de agenda. Ja, zeg, Caroline die belde mij en we hadden toevallig alle twee tijd. Ah, toevallig alle twee tijd. Zeg, stop eens met mij te verhoren, jong. Ik lag godverdomme te neuken toen Cassim verongelukte. Wie zegt dat? Je had beloofd om op die twee jongens te passen, wat als Nicolas was meegevlogen. Waarom zijn ze nu eigenlijk kwaad? Hè? Nicolas is niet meegevlogen en wat Caroline betreft, we hadden afgesproken dat we elkaar vrijlieten. Dus wat is die fucking... Da-da-da-da-da.